Du hast angeschaut naar het programma Derch de Bibel. Als bibelleraar is J. McGee met de stem van prediker Elmer Remmer. De Bibeltekst voor deze lektion is 2.Kjennicjs kapitel 1 vers 1, Derch kapitel 2 vers 22. Vandaag vangt prediker Remmer aan met 2.Kjennicjs. En we waren zijn woordenprofeet Elia, wat om eind van zijn leven kwam, en dan wou de Herr hem om Himmel nam, door onen dat hij sterven deed. Van hier wieder wordt Elia zijn plaats aannemen als profeet. We waren ook zijn wogat, den König Ahasja met den dood bestrafen deed, doorwege dat hij nog een afgat ging, naar rood, wil zij krank weer. Ik vertrouw dat God jullie waar mocht rechtlich zijn en dem je toehorigen naar deze lektion am Oude Testament. Wanneer we dat betrachten, wo God handelen deed met ongehoorzaamheid am Oude Testament, dan leef ik met we toestaan dat God veel geduld heeft met ons in deze tijd. Herr, ik dank die ware voor die woord en bid dat u dat mocht rechtlich zijn te jeder persoon wat er angeschaut heeft. Amen. Hier is prediker Elmer Remmer met het programma Derch de Bibel. En dat laatste kapitel in 2.Kjennicjs, den 51ste vers, zegt het dat Ahazia, dem Ahab zijn zoon, aanvangt te regeren in Samaria. We vangen door nu aan in 2.Kjennicjs. Eigenlijk is er niet een uiteendeling tussen 1 en 2.Kjennicjs. Ahazia zijn regeren vangt aan in 2.Kjennicjs en is wieder beschreven in 2.Kjennicjs. En de Kjennig en de profeet nemen nu de stad aan die de priester hadden gehad, als God zijn redner. En het eerste kapitel in 2.Kjennicjs is beschreven, wo Ahazia Derch een spletertuin val van een bovenstoven, en had zich Derch verletst. 2.Kjennicjs, dat eerste kapitel, eerste 2 vers. Dan deed Moab zich tegen aanstellen tegen Israël, na Ahab zijn dood. En Ahazia valt tegen een spletertuin en zijn bovenstoof dat in Samaria weer, en hij weer krank. En hij zegt buiten en zei te den, Goed en bevraag die bij den Baal Zebub, den Ekron afgad, of ik word gezond worden van deze krankheid. En je denkt zo dat hij vielleicht bezopen weer, wer weet. Dat kan zijn, maar wie had geen bewijs daarvoor. Maar in de stede dat hij naar dem Herrgott ging om wat uit te vingen, zegt hij naar den Baal Zebub, den Ekron afgad. Mij is zo dat dit weer, der zijn motte Izebel invloed. Maar dat noverse bij den Baal Zebub weer een directe jagen stond, jagen dem Herrgott, Israël Herrgott. Hij wil nu weten, wordt hij sterven of wordt hij gezond worden? 3e en 4e vers. Maar dem Herrgott zijn engel zei tot Elia, de Tishbit, sto op en go de boter te treffen, die de König in Samaria geschickt heeft, en zei to aan, is het wilst doch niet een God is in Israël, dat je naar den Ekron afgad Baal Zebub schikken aan te vragen? Daarom zo zegt de Herrgott, du worst niet raufkomen van dat bad, wo du die doorgelegd hast, aber worst sicherlich sterven. Dit is dan een van de laatste missiondiensten die des Elia wordt ha. Hij treft de boten en geeft aan wat God gezegd had. En geeft aan ook de nodig dat de König sterven wordt. De boten gingen terug en vertaalden dem König dat, aber de boten wisten niet wer dat wie was die aan de nodig gegeven had. 7 en 8 vers. En hij zei to aan, wat van man weer dat die jun traf en jun deze weer geef? En zij antwoordde aan, hij had veel hoor en had een ladene gard aan zijn lenden. En hij zei, dat is Elia de Tishbit. Dit is dan een interessant weerbeeld van dem Elia, wo hij aan het leidt. En nu wordt de Herrgott dem Elia beschützen, zei maar. 9e en 10e vers.
Dan schickt de König een kapitein met 50 soldaten. En hij ging haan Noam en zei, hij zat boven op een lege borg. En hij reed te aan, du Gottesman, de König zegt, kom rauf. En Elia antwoordde en zei te dem kapitein over 50, wanneer ik een Gottesman zie, dan laat 4 van hemel vallen en die 50 verbrennen. En 4 kwam af van hemel en verbrandde aan en zijn 50 soldaten. Behoud dat Ahazia de König een zeen weer tot de Izebel, de vrouw die je proeft had dem Elia aan te brengen. Dat schijnt weer nog zo dat de familie proeft Elia aan te brengen. De Elia weer een interessante man. Hij past niet met de Kjennicjs plans. Maar hij kan mensen weten laten wat de Heer God te zeggen had. Dat weer zijn opgave, en hij verleidt dat niet de linkerhand, of de rechterhand. Mensen hechten aan, en dergweg wisten zij dat wat hij zei, zo weer als de Heer God dat zei. Ze volgden dat niet na, wens niet de meeste tijd, maar ze wisten dat God derg dem Elia reed. O, mocht dat nu ook zo zijn, want God is man redde, dat ze God zijn woord klaar en duidelijk uitleiden worden. Elia wie een raffe soort man. En denkt u dit nou, een kapitein met 50 soldaten schikken, 1 kleine prediker vast te nemen. De König schikt zum tweede maal, een kapitein met zijn 50, en dat namelijk het passeert waarde. Nu weer 2 kapiteinen weg, en 100 soldaten weer ook dood. Wat dacht de König? Meer is zo eenmaal wat je nog zijn de mythe even zeggen, dat des man niet zo eenvoudig weer je vangen te nemen. En wat wordt dat helpen dem Elia aan te brengen? Wordt hij dan niet sterven? Maar zie wat nu passiert, 13e vers. En hij, dat heet de König, schikt nog eenmaal een kapitein met de 53 soldaten. En de derde kapitein, met zijn 50, ging, en kwam en val ver Elia haan op zijn knieën, en praat het aan, en zei te hem, O Gottesman, ik praat die, laat mijn leven, en deze 50 dienen leven, weertvol zijn bij die. Dus man wist wat hij doen moest. Hij praat het, nu erbarmen, en de Heer wordt hem dat geven. 15e en 16e vers. En dem Heer God zijn engel zei te Elia, go rauf met aan, engst die niet van aan. En hij stond op en ging rauf met aan, met naar dem König. En hij zei te hem, zo zegt de Heer God, zend hem al du boterscheks aan te vragen bij dem Baal Zebub, den Ekron of God. Is het willst du niet een God is en Israël bij hem aan te vragen? Daarom was du niet van dat bad eraf komen, wo du die doel gelegd hast, aber warst sicherlich sterven. Elia jeft dem König ganz proef, dezelfde Nachricht, 17 en 18e vers. En zo starf hij krijgt zo als de Heer God gezegd had, derch Elia. En Jehoram regeert in zijn stad, en dat tweede jaar van dem Jehoshaphat zijn zeen, Jehoram, wils hij geen zeen had. Nu dat everiet van wat Ahazia deed, zijn hij niet beschreven in dat boek van de geschichte van de Israël Königs. Dit is dan dat eng van de königliche familielinie van Amri en Ahab. We gaan nu nog 1 kapitel te bechecken hoe dat met Elia te doen heeft. Am wordt uit deze wereld uitgenomen worden, maar niet tegen dood. Dat is een zeer interessante geschichte en we worden dat bechecken. En dan wordt de Elisa ook verkomen en Elia zijn stad. Dit is een zeer interessante kapitel. 2 Kjennicjs, dat tweede kapitel, eerste 4 vers. Nu passeert dat als de Heer God dem Elia naar hemel nemen wil door een windkriezel, dat Elia en Elisa van Gilgal weggingen. En Elia zei tot Elisa, blijf hier beter, dan de Heer God heeft mij naar Bethel geschikt. En Elisa zei te hem, zo waar als de Heer God leeft en die zeel leeft, ik word die niet verloten. En zo gingen zij naar Bethel. En de profeten ziens, die daar bij Bethel waren, kwamen naar Elisa en zeiden te hem, weet u dat de Heer God die meester vandaag wordt wegnemen van die? En hij zei,
Jo, ik weet dat, ziet stil. En Elia zei te hem, Elisa, blijf hier beter, dan de Heer God heeft mij naar Jericho geschikt. En hij zei, zo waar als de Heer God leeft en die ziel leeft, ik word die niet verloten. En zo kwamen zij naar Jericho. Elia wil haar dat Elisa niet zal metkomen. Ik weet niet waarom. Maar Elisa wordt Elia niet verloten, want hij weet dat Elia denzelfde dag wordt van deze eer genomen worden. En Elisa wil doorzenden, want de Heer Elia wordt naar huis nemen. 5e vers. En de profeten ziens, die door bij Jericho waren, kwamen naar Elisa en zeiden te hem, weet u dat de Heer God die meester vandaag wordt van die weg nemen? En hij zei, ja, ik weet dat, ziet stil. Deze profeten ziens wisten dat de Heer God Elia wordt naar hemel nemen. Maar van waar hadden ze die nou recht? Dat moet zijn direct van God gekomen. Deze profeten ziens waren een profetenschool. Mensen proeven nu allerhand verweer uit te vinden, wat de toekomst helpt, maar we moeten ons niet beschaffen met zo'n proeven uit te vinden, durch allerhand verwaarzaaierie en hekserie. Wanneer we wat weten moeten, en wat God ons staat op een weg weten laten, we breken niet meer weten als wat hij ons weten laat. En als deze profeten ziens Elisa proefde te vertalen wat passeren wordt, zei hij bloos dat hij dat ook al wist. Hij wil ook een profete zien. Zoals de het 8e vers. En Elia zei te hem, blijf hier beter, dan de Heer God heeft mij naar de Jordaan geschikt. En hij zei, zowaar als de Heer God leeft en die ziel leeft, ik word die niet verloten. En ze gingen beid wieder. En 50 mannen van die profeten ziens gingen en stonden en eng af, en zij beid stonden door bij Jordaan. En Elia neem zijn mantel, rolde den op, en sloeg dat water. En dat water deelde zich hier en door, en ze gingen beid even op de eerd. De Heer had den river gespoeld, en den bodem opgedreigd, zodat ze even gaan kunnen op de eerd. Zo had God dat gedaan voor de Israëlieten bij 500 jaar voorher. En dan weer door bij 2 miljoen. En nu heeft hij waarde dat wonderteken voor bloos Elia en Elisa. 2. En er staat 2 miljoen. Du grote God, van et de welze ontjet, dat du geschaft hast, der din almaks woord. Van et op alles wat du deest doodjetje, waar du regeerst en vouderst allem zout. Het vreemd is dat u mijn heiland best. Hoe groot best u, hoe groot best u. Het vreemd is dat u mijn heiland best. Hoe groot best u, hoe groot best u. Van mij, mijn Heer, en zijn woord bejegend, van echt de grote genoot een woordje zijn. Wou God dit volk zijn eigentum gezegend, es tot ze goed, je hebt genoot en zeiligheid. Het vreemd is dat u mijn heiland best. Hoe groot best u, hoe groot best u. Het vreemd is dat u mijn heiland best. Hoe groot best u, hoe groot best u.
Zit uit nem Himmel, wo de Lichter sprennen, zijn zoveel Sterns, wat keiner talen kon. Ons schient de zon, zo dag de maan am donkle, en zoveel scheps, wat schwammen op hem meer. Het vremi zo, dat u mijn heiland best, wo groot best u, wo groot best u. Het vremi zo, dat u mijn heiland best, wo groot best u, wo groot best u. Negende en 10e vers. En dat passiert als ze even gingen dat Elia tot Elisa zeide: Vraag wat ik voor die doen zal, verdem dat ik van die wordt waargenomen worden. En Elisa zeide: Bitte, laat een dubbel dat poort van die geest op mij zijn. En hij zeide: Du hast nu een harde ding gevraagd. Maar wanneer du mij zijn worst, wanneer ik van die wordt waargenomen worden, dan wordt het zo zijn voor die. Wanneer niet, dan wordt het niet zo zijn. En we willen dat niet voorbijglappen laten. Elisa weer eindelijk een jatre profeet als Elia. Hij had een dubbel dat poort van God zijn geest op aan. De 11e vers. En dat passiert als zij de lijn gingen en reden, dat zij een 4 wagen en 4 pied traande aan uit de neen. En Elia wordt naar hemel genomen en een windkriezel. Dit is een opvallend eng to een opvallend leven. En Elia is nu naar hemel gevaren ohne dat hij starf. Zo weet als we weten, zijn er bloos 2 mannen die am hemel zijn die niet sterven. En dat zijn dan dus Elia en dan die Henoch veel jaren verder. 12e met 14e vers. En Elisa zag dat en hij schreef: Mijn vader, Israël er teruggewogen en die peert dat toe. En hij zag hem niet vader. En hij neemt zijn ene kleden en reed hij en 2 bieten. Hij neemt ook Elia zijn mantel, die van hem gevallen weer, en ging terug en stond bij dem Jordan River Eva. En hij neemt den mantel, die van Elia gevallen weer, en sloeg dat water en zeide: Waar is dem Elia zijn Herr God? En als hij dat water geslagen had, deel zich dat water hier en door, en Elisa ging even. Nu is dat geen vraag. Des Elisa neemt nu dem Elia zijn steed aan, en hij bewijst voorts zijn geloof. Hij sluit dat water met Elia zijn mantel, en dat water deelt zich krijgt zoals dat voor Elia had. Die kracht weer niet aan den mantel, ook niet aan Elia. Die kracht weer aan God. En Elisa wist dat. Nu had Elisa den geloof den Elia had, en dat weer een geloof aan dem Herr God, den Elia deed. Waar is dem Elia zijn Herr God? Nou jo, die weer krijgt door. Dit is nu ook nog een wichtige vraag. En er staat dat we op mensen checken, en als op den verloten zoals veel doen, moet we nu dem Herr God checken. Dat is zoals de psalmist zegt. Van waar komt mijn help? Nou, mijn help komt van dem Herr God. Check nu aan, vriend. Nu wordt de Elisa een nieuw poort van zijn leven ontvangen. Nu is hij, de profeet, en dem Elia zijn steed. En zijn leven is zeer interessant. 15 en 16e vers. En als de profeten zien, die door bij Jericho dat alles toechekten en zagen, zeiden zij: Elia zijn geest is op Elisa. En zij kwamen aan het jagen, en bogen zich door ver aan, maar op de eerd. En zij zeiden te aan: Check nu, daar zijn hier bij ons 50 sterke mannen. Laat aangaan, bitte, en door den meester zeker. Zelfs wanneer de Herr God zijn geest aan met eenmaal een hecht genomen heeft, en aan irgendwo op een borg heeft rafgelaten, oder aan een tol irgendwo,
En hij zei, je zullen niet schrikken. De profeten ziens checkten dat toe, en zij zagen dat Elisa dat water ook uit de neen deelt, en trek even dem Jordan-rivier kwam. Zij twijfelden dat Elia werkelijk weer naar hemel gevaren. Zij dachten zo, dat de Heer aan bloos had incest voor aangenomen. Die hadden niet een zeer klare idee van dem Heer God en zijn macht. 17 en 18 vers. En zij drengde aan, but hij zich schaamt, en hij zei, schekt. Dan schekte zij 50 mannen, en zij zachte 3 dagen overvangen aan niet. En als zij terugkwamen nou aan, dan hij bleef bij Jericho, zeide hij toe aan, zeid ik niet te jullie God niet? Jo, Elia weer werkelijk weg. En dat had geen zin zo lang nog aan zieken. Elisa zei bloos te aan, ik zie jullie, en je leefde niet. En nu komen de mannen van de stad Jericho, naar dem Elisa met een probleem. En ik geloof, dit waren de staatsmannen, niet de profeten ziens. 19e bij 22e vers. En de mannen van de stad kwamen en zeiden tot Elisa, zei bitte, de stad waar deze stad is goed, zoals ons Heer zijn kan. Maar dat water is slecht en de eerde is onvruchtbaar. En hij zei toe aan, brengt me een nieuwe kruk en doet daar zalt in. En zij brachten hem dat. En hij ging naar de 12 van de waters en smeet dat zalt daar in en zei, zo zegt de Heer God, ik heb deze waters geheeld. Daar zal van nu en wieder geen dood oder onvruchtbaarheid zijn. En zo werden de waters geheeld van dan tot deze dag, naar dat woord dat Elisa gezegd had. Elisa mocht dat beter het water zet, oder ik zal zeggen dat de Heer God dat beter het water zet mocht, Derch Elisa. Dit weer dan zijn tweede wonderteken. Zonen die naar deze stad reizen op spazierreis, zei dat het water is nu nog zeer schijn het water. En je doen dat nu even niet drinken, wils er zoveel is dat mensen nu wegsmieten, dat dat water in de eer dan slecht maakt. Maar anderen zeiden dat water is fijn. Du hast geen voor dat te drinken. Dan is daar een toeval dat hier beschreven is dat zeer interessant is. De Elisa moet zijn een zeer brave man geweest. Hij reed God zijn woord of mensen dat je val oder niet. En we gaan zijn er eldere geweest die hem niet leegden, en slecht van hem reden, en hem sogar allerhand verslechte noemens naamden. Dit is ook een toeval dat nu veel mensen zeer kritiseren. Die zeiden dan dat dit een schadelijke ding is dat Elisa hier deed. Maar wel we dat bechecken. Eerst, wat passeert? Elisa deed dem Elia navolgen en zijn profetendienst. En je was hen zegde, wie Elisa een grotere profeet als Elia. Elia wordt hem gewöhnlich aangezien als een van de wichtigste profeten. En hij weer ook een uitgetekende profeet. En hij wordt ook nog eenmaal terugkomen naar deze wereld en profetieën während de triebsaltijd. Maar wanneer wel deze beide mannen aanzien wat er wondertekens aanbelangt, dan moet we dat toestaan dat Elisa zo meer 2-maal zoveel wondertekens deed als Elia. Dat heet de doorgeschreven zijn. Elia weer een profeet die maakt dat falsch arbeid. Elisa waar dat deed meer met persoonlijke mensen arbeiden, dat heet Derch. En wils dat zo weer met Elisa, weer zijn wondertekens niet zo uitgetekend als Elia zijn. Elisa weer Derch een zaanste man aan de buitenkant, en jegendeel to Elia. Elisa weer ook een jonge man als hij zijn dienst aanvangt. Hij weer nu op een weg terug van Jordan, waar Elia naar hemel genomen wordt, en een windkrizel. Dit wordt zijn een grote nieuwigheid geweest. En Emmerhan heeft de ganse omgeving daarvan gehoord. Veel mensen wisten daarvan, als Elisa terugkwam naar Bethel. De naam Bethel meent Gotteshuis. Abraham weer de eerste die daarvan reed, dan ook Jacob. Maar Bethel weer niet immer dat Gotteshuis, zoals die naam aandient. Als dat niet recht gespeeld wordt, want behouden hast, deed Jeroboam een van de 2 kalven door bij Bethel afstalen als een afgod, zodat dat volk niet wordt teruggaan naar Jeruzalem, naar de vasten en door aan te bidden. Daar weer schijnt ook een school
voor valse profeten bij Bethel. Dat weer je dan een jegendeel tot de profeten Sola en Juda. En door bij Bethel worden tjingen en jonge mensen dan geschoold en ingeleerd. Die waren godloos. Door weer 2.Kjennicjs het aanleren en die families. Nu wil ik dat lezen en ik wil dat wat eng lezen en dan terugkomen naar het eerste poort. 23 tot 25 vers. En hij, dat heet Elisa, ging vandaan naar Bethel. En als hij door de leng den hoogweg ging, kwamen door nate jongens van de stad Ruud en deden hem spotten en zeiden tot hem, Go en op, du koolkap, go en op, du koolkap. En hij check zich raam en zag aan, en zeid aan dem Herr God zijn namen, dat zij bees waren. En 2 boeren kwamen uit den woud eruit en tereten 42 van de jongens. En vandaar ging hij naar den Karmelborg, en vandaar naar Samaria. Zonen die egel wel vele vingen in de Bibel, zeiden dat dit wat schraadelijk is, dat Elisa de kleine jongens wordt vluggen en den aanbrengen. Nou, eerstens, Elisa deed den niet aanbrengen, de boeren deden. Dit is waar de zoon, we zonen de egel kritiseren, dat niet zorgvuldig gelezen hebben. Tweedens, dit waren niet 8 of 9-jarige jongens. Dat woord dat hier gebruikt wordt, mijn jonge mannen, die kunnen zijn bij 18 of 19 jaar oud geweest. Want dat waren ganz kleine jongens geweest. Dan wordt einem zo zijn, dat Elisa hier vielleicht te onmenselijk weer, op hij weer niet. En dan ook, hij deed den niet vluggen zoals in je dat lezen. Hij nam aan deze jonge mannen. En dat is wat ze waren. En waar hadden ze dat geleerd? Ze hadden eldere heerd zeien, dat de Elisa bloos een oude koolkap weer. En weer niet aangeschaut, dat zij de gottesmannen eren zullen. En ook als jonge mannen zullen eldere mannen eren en respect hebben voor den. Maar deze jongens hadden geen respect. Ik weet niet of er bloos 42 waren of meer. En waar? Wer dreef die boeren dat te doen? Dat we immer aan de Heer God, die gezegd had, dat mensen zullen niet zijn ingezalfde schade aandoen. En maar je dat nächste mal, God te zeggen, mijn vriend. Jesus weet, versprach ik zie, dat geeft hij aan zichzelf, en je weet, kent hij nu die, heeft die op van die aan best. Hij had God niet veelt, hij dat kleine schuld. Jezus starb und litt für mich, mit mir.